Vandaag ga ik een verrassend gerecht maken met Pascha. Ik ga een sushi maken met Pascha. Spekuloos. Ik ga dat niet alleen doen, want ik heb naast me Sigrid staan. Sigrid, die gaat me assisteren vandaag. Nou, Sigrid, heb je er zin in? Ja, ik heb er super veel zin in. Volgens mij ben jij een keukenheld op zich. Ja, ik kook elke dag voor mijn blog. Ja, je hebt een blog? Ik heb een blog onder de naam Little Ladies Addiction op Instagram. En ook een eigen website waarop ik al mijn receptjes deel. En je bent een dessertenblogger of een zoete Nee, ik ben eerder een healthy food blogger. Leg me uit. Ja, ik maak dus gezonde ontbijtjes, gezonde lunchgerechtjes en in plaats van de guilty snacks vervang deze door gezonde tussendoortjes. Dan is het broodbeleg van Pascha het ideale om een leuk recept te maken. Dat klopt natuurlijk, want die zit vol platte kaas. Hè? Ja, we gaan een sushi maken vandaag. Maar een zoete sushi, op mijn manier. Dus een sushi van brood. We gaan het broodbeleg van Pascha gaan we er mooi tussen smeren. Ja. Maar het leuke ervan is, Pascha kun je ook opkloppen. Dus ik heb Pascha ongeveer een half uur van tevoren al uitgezet. En waarom? Die plantaardige vetten die erin zitten en die kaas. Op het moment dat je dat koud gaat opkloppen, gaat het heel snel schiften. En we gaan er gewoon een hele... Ja, eigenlijk is het gewoon een belegde boterham dat we gaan maken. Maar we gaan hem gewoon een leuke twist geven. En dat is gewoon leuk in dit verhaal. Dus aan jou de eer om het rustig op te kloppen. We gaan er 300 gram bij doen. Eigenlijk alles wat je in patisserie maakt, gewoon langzaam laten opkloppen. En dan heb je het mooiste resultaat. Ik heb brood waar ik de korsten al vanaf heb gehaald. En het enige wat we eigenlijk moeten doen, is onze luchtige Pascha. Die gaan we hier mooi opsmeren. De smaak die zit er natuurlijk al voor een groot deel in, want je ploeft die speculaas al. En meer hoeft het eigenlijk niet te zijn. Dit is eigenlijk onze bereiding van de Pascha. En dan gaan we nu onze sushi maken, hè? Met wat speculaaslikeur. Speculaaslikeur die je met een borstel een klein beetje mag opdoen. Voilà, dat is voldoende. Ook zorgen dat er niet te veel vocht op zit. Want op het moment dat je er veel vocht gaat op doen, dan gaat het plakken. En dan ga je eigenlijk kaas met vocht mengen. En op het moment dat je kaas met vocht gaat mengen, krijg je natuurlijk die schifting. Wat we nu eigenlijk gaan doen, is eigenlijk heel simpel. We brengen die Pascha erop. En dan kunnen we hier een plak erop doen. Die terug insmeren. Dan mag weer een klein beetje ingesmeerd worden. En straks gaan we dat aanvriezen, omdat je het brood dan veel mooier kunt snijden. Je moet ook altijd zorgen dat je een brood hebt dat redelijk vastgemaakt is. Meestal een casinobrood. Een casinobrood is eigenlijk een brood waar eigenlijk een deksel opgezet wordt op het moment dat ze het gaan bakken. Zodat het brood eigenlijk niet omhoog komt en dat je eigenlijk een vaste structuur van het brood krijgt. Oké. Kijk, en dan gaan we hier nog een laagje opdoen. Aan jou de eer. Oké, dank u. Goed, hè? Ja. Je moet er alleen niet te lief mee zijn. Kijk, op het moment dat je het gaat pakken, dan gaan we zo hop, hop. Het belangrijkste is dat je vanuit je pols en dan gewoon. En dan gaan we deze erop doen. Dan doen we gewoon makkelijk eventjes bij. Dit is onze basis. Nou, die basis die kunnen we in twee snijden. Zonder dat hij gevroren is, maar zorg ervoor dat je mes heel, heel, heel scherp is. Hè? Dat is voldoende. En dit gaan we op een plateautje leggen. En dan gaan we die in de diepvries plaatsen, zodat ze mooi hard worden. Voor onze sushi hebben we natuurlijk ook sojasaus nodig. Die ga ik in de vorm van een lekkere karamel maken. 350 gram suiker is het eerste wat we in de pan gaan doen. Dus een karamel maken is eerst de suiker tot karamel brengen. Gaan we er een 150 gram glucose gaan we erbij doen. En die glucose doe ik erbij, omdat in die glucose een klein beetje vocht zit. Ja. Als je geen glucose hebt, doe je er gewoon een klein beetje water bij. En dan doe je de suiker ietsje verhogen. Heb je zelf al eens een karamel gemaakt? Nee, toch niet. Ik ben er nog niet aan durven beginnen eigenlijk. Ja, eigenlijk is het heel makkelijk. Maar heel veel mensen gaan lepels pakken, houten lepels pakken. Ze beginnen erin te roeren en dan zitten die brokjes daarin. En dan krijgen ze die brokjes er niet meer uit. En nu gaat dat heel rustig ook op een laag vuur. En we walsen eigenlijk de suiker rond in die pan. Ja.
Dat is eigenlijk het enige wat we doen. En belangrijk is, de smaak van de karamel, dat is eigenlijk de kleur van de karamel. Hoe bruiner die is, hoe bitterder die zal zijn. Ja, ja. Maar we gaan er chocolade bij doen, we gaan er ook nog limoensap bij doen. En dat zal ervoor zorgen dat we een mooie, lekkere, frisse karamel krijgen. Ja, ja. Heel veel mensen gaan room en vocht toevoegen, eigenlijk afblussen, koud. Ik ga dat doen met een kokende vloeistof. En waarom ga ik dat doen? Die suiker die gaat niet zo hard schrikken. We gaan 150 gram citroensap gaan we erin doen. En we gaan er ook nog eens 135 gram room bij doen. Nou, onze karamel die is nu mooi donker van kleur. Ja. En dit is eigenlijk de karamelkleur zoals we moeten hebben. Het is niet zwart, maar het is echt wel donker. Je ruikt het ook, hè? Ja, inderdaad. En nu gaan we de gekookte room... En dan gaan we hem er mooi bij doen. En tot op heden toe heb ik nog steeds geen lepel gebruikt of klopper gebruikt om dit te doen. Dus heel belangrijk. En dit laten we nu mooi inkoken. We gaan nu de boter erbij doen. En dat mag eigenlijk gezouten boter zijn. Om eigenlijk die zoete suiker een boost te geven door toevoeging van dat zout. In totaliteit 175 gram. En dan ga ik er ook nog wat karamelchocolade bij doen of gewoon een melkchocolade. Ja. En 125 gram. Eerst de boter en dan pas de chocolade, want anders zou de chocolade kunnen verbranden. Dit gaat nog een klein beetje terug hard worden, maar niet te hard. En kijk, we komen nu richting die mooie kleur van die soja. Ja. Onze karamel heeft de juiste dikte nu. Dan gaan we die in dat potje gieten. Dat is het eerste deel. Dan gaan we onze sushi wikkelen in een velletje nori. En dat nori-velletje, dat gaan we doen met rolfondant. Rolfondant is iets wat je kant-en-klaar in de winkel kunt kopen. Witte kleur. Deze heb je nu met kleurstof bewerkt. Ja, daar heb ik een beetje zwarte kleurstof voor gebruikt. En dan gaan we dat een beetje bewerken nog. En belangrijk is tussen plastic uitrollen, want anders gaat het plakken. Hè. Ook zien dat het niet te dik is wat we er rond doen. Het is eerder een decoraccent wat we er eigenlijk bij doen. Welke smaak heeft dat dan precies? Het is een zoete fondant, suiker. Ja. We gaan ons brood uit onze vriezer halen. Kijk, ons brood is nu wat harder. Hard, ja. En dan kunnen we daar perfect mee spelen. Een stukje afsnijden, zodat de randen mooi zichtbaar zijn. Kijk. Dit zijn de restjes. Die mogen we alles proeven. En dan gaan we mooi stukjes van snijden. Ik ga eens kijken om een mooi randje er rond te doen. Een beetje zoeken naar de breedte die we gaan nemen. Deze leggen we er mooi in. Maken we dicht aan de andere kant. En dit is dan onze eerste sushi. Met een klein beetje eiwit of een klein beetje suikerwater of gewoon water kun je ervoor zorgen dat die sluiting mooi aan elkaar blijft. Dus net echt een klein druppeltje water. Hup, en dan plakt dat al. Voilà, onze sushi. Gaan we leuk presenteren op bord. Want de stokjes erbij, stokjes, ja. Altijd leuk. En dan bovenop gaan we een klein beetje wasabi doen. En de wasabi is eigenlijk fijn gemalen pistache. Een klein beetje krummel van speculoos er nog bij. Ik heb onze sojasaus. Sigrid, ik hoop dat ik je heb kunnen overtuigen van dit leuke gerecht wat we toch samen gemaakt hebben. Het idee, het concept van sushi met sojasaus lijkt mij toch een leuk verhaal. Inderdaad, ik ga het zeker eens uitproberen thuis. Nou, en voor de mensen thuis kunnen jullie het recept nakijken op www.njam.tv. En nu is het aan jullie om dit na te maken.